Maar een flinke knal worden de granaten vernietigen. De explosieve opruimingsdienst docht het in 2 keer om geen risico's te nemen. Het gaat om 88 mm granaten, brisantgranaten met een explosieve lading en luchtgranaten. Allereerst aanneemde geskutsmunitie die de Duitsers broekten doet ze het Vleenveld verdedigen in mastens in de allieerden. Hier hebben vlakstellingen gestaan, die waren bedoeld om de vliegbasis te beschermen. En die munitie die we hier gevonden hebben, die is hier achtergelaten door de Duitse bezetter. Ja, en wij zijn door de provincie gevraagd om hier te zoeken naar die munitie. Ja, bij deze zijn we tegengekomen en dat gaan we vandaag vernietigen. Vanwege werk met grut ark van de heerkom Ljouwert moeten de granaten voorthellen worden. Een drege taak die de ECG uitvieren moet voordat de opruimingsdienst del komt. Het is nog wel moeilijk om een onderscheid te maken tussen bijvoorbeeld een melkbus of een verfblik of een granaat met het systeem wat wij gebruiken. Dus het resultaat is vaak een hoop afval en wat minder munitie. Maar ja, hier was van allebei een beetje. En al gaat de EOD hoorden te werk, er blijven risico's. Ja, je zit natuurlijk altijd met een drukgolf. Hè. Als je iets opblaast, heb je een drukgolf. Munitie is hoofdzakelijk springstof met staal. Dus waar de EOD op moet letten, en dat zullen ze ongetwijfeld doen, is die scherfwerking beperkt te houden. Daarom wordt er ook een zandlaag op de explosieven aangebracht. Hè, dat niet alle scherven hier in de rondte vliegen en dat wij hier niet meer kunnen staan. Alle munitie is nou uit de groen dat de hek op online wordt, maar in het wetter kan ik nog wel wat zitten. Wij staan hier nu ter plaatse van het Zielsterrak. En het is de bedoeling dat we na je weekend met doekers het Zielsterrak nog even onderzoeken. Wij hebben hier in het voortrek weer maar de boord west en er zijn nog een paar hits uitkomen, zo wij dat dan nemen. En we moeten nog even met doekers zien dat dat nog mogelijk niet gesprongen explosieven binnen. Zat op deze oude foto te zien is, vervierden Duitse boten en munitie over het Zielsterrak.